dief die het uitgroeit tot volksheld. Dat is het wierbadde verhaal van George Wilder. Theo Smedes had er een monoloog oerskreun. En het is een manne vol met maatschappelijke betiezing. Zo vindt dus mediaspecialist Wietse Visser. Goejoen, dit is Bient op de dag dat de Skulp iepenen wordt op het Jereveen. Een centrum voor kankerpatiënten en hun familie. Toen ik mijn baan kwijtraakte door de ziekte en daardoor ook mijn huis kwijtraakte. Ik wilde iets positiefs doen, dus ik ben gaan zingen bij het koor Zingen voor je leven. En dat was in het Centrum voor Leven met Kanker. En dat was echt zo'n fantastische centrum. Voor mij was het belangrijk dat ik op een plek terecht kwam waar mensen die hetzelfde hebben meegemaakt met een half woord snappen waar je het over hebt. Hiltje de Graaf, internist, oncoloog bij het MCL in Ljouwert. Wat vind je van zo'n initiatief als wat er nou op de Jereveen Iepen is? Ik vind het een heel goed initiatief. Ik denk dat het belangrijk is dat mensen steun ondervinden bij lotgenoten. En het is mooi dat er verschillende initiatieven zijn. In deze tijd hebben we ook initiatieven zoals kanker.nl, waarbij via nieuwe media mensen ook lotgenoten contact met elkaar kunnen hebben. En dit is een initiatief waarbij mensen elkaar fysiek kunnen ontmoeten. Hebben we in Leeuwarden ook gehad. Heet het Toon Hermanshuis. Ja, ik wil een begrip. Ja. Over heel Nederland is het een begrip. In Leeuwarden is dat initiatief inmiddels gestopt, omdat er toch te weinig animo voor was. Ja. En patiënten het soms toch liever in het ziekenhuis zochten bij de standaard zorg, ondersteunende zorg die aangeboden Dus een mooi initiatief op het Jereveen, maar het is maar de vraag of er genoeg onring komt. Dat hangt denk ik af van de patiënten en de familie en hoe men dat in wil vullen. Want het is een prachtig initiatief om samen met elkaar dingen te doen. En als je samen dingen doet, dan komt ook je kanker vaak ter sprake. Maar het kan ook met fysiotherapie, met andere dingen. Dus ik weet niet hoe het gaat lopen. Ik vind het een goed initiatief. Maar we moeten even afwachten, denk ik, wie er wat aan heeft. En het is een mooi initiatief, denk ik. Als je dit zojuist Wietse, dan is het spietig genoeg in het verliezen te krijgen met kanker in die familie. Ja. Hier het voor jou een goede onvulling? Nou ja, ik ben zelf net slachtoffer geweest, wie een van u bent. Dus dat is misschien iets oors. Ik weet wel van die tijd dat als ouders bij die al een band met kanker hier. Dat is wel een proto-ongeluk hier. Ja. Ziek is het wel de meesten nu het west aan echt aan haar zo'n bedoel. Ja. Maar en ik weet net of ik op zo'n stuit in zo'n centrum dat ik daarna tag in weer. Maar goed. Ik kan me wel voorstellen dat mensen die in dezelfde situatie zitten elkaar opzoeken. Want het is wel direct een begrip voor elkaar. Precies. Ja. Werd dan misschien, hoe praten we het in zo'n centrum, is het chemobrein. Nou, die een het er wel van jij het oor het er nog nooit van jij het was van jij, Theo? Nee. Wat is dat correct? Het chemobrein zegt iets over dat je brein mogelijk door de chemotherapie negatief beïnvloed is. In de zin dat je concentratiestoornissen, moeheidsklachten minder goed functioneert. Ook lange tijd nadat je de chemotherapie hebt gekregen. Ja. En chemotherapie, het gaat niet alleen over chemotherapie. Maar ik denk dat de term gekozen is omdat men dat ook een prettig of makkelijk woord vond. Er zijn ook mensen die het een negatief woord vinden. Chemobrein, net als puberbrein, klinkt ook een beetje onaardig, denk ik. Maar eigenlijk is het bedoeld met een kort woord om aandacht te vragen voor de problemen die mensen met kanker op de wat kortere termijn, maar zeker op de lange termijn kunnen hebben. Ja, want het is het Wereld Kankerdag. Er wordt een soort hoe praten en er is, ik bekend werd dat een neuropsycholoog weer 12 miljoen euro krijgt van het kankerfonds om de verder onderzoek naar te doen. Is dat belangrijk? Ja, ik denk dat het heel belangrijk is dat er onderzoek gedaan wordt naar de late gevolgen van kanker. En je functioneren, of je kunt concentreren, of je je werk kunt behouden. Dat is natuurlijk ontzettend belangrijk. Ja, want jou binnen internist-oncoloog in het MCL in Ljouwert. Merken jou aan jouw patiënten dat die er een soort les van hebben? Ja, ik merk bij mensen die behandeld zijn voor een kwaadaardige ziekte, ook al in de fase van dat het vastgesteld wordt en tijdens de behandeling en daarna, dat er heel veel problemen omheen zijn. Het is niet voor niks. Waarin zit je dan? Nou, tegen verschillende dingen.
toch dat je leven op de kop staat. Dat er van alles met je gebeurt. Dat je lichaam verandert, maar ook je geest verandert. Dus we lopen tegen heel veel fysieke en geestelijke dingen op. En het grootste deel is natuurlijk tijdens de behandeling. Als je een zware behandeling, operatie, bestraling, chemotherapie, andere medicijnen moet ondergaan, dan is dat natuurlijk de zwaarste periode. Is leeftijd ook een factor bij het chemobrein? Ja, denk ik wel. Dat is ook niet goed onderzocht. Maar je kunt je voorstellen dat als je ouder bent, dat je ook wat minder reserve hebt. Dat je ook makkelijker tegen problemen aanloopt. Terwijl als je jonger bent en er gebeurt iets, dat je reservecapaciteit van je eigen lichaam, geest en lichaam, dat wel kan compenseren. Ja, want het is net helemaal duidelijk of het chemobrein nou echt van de chemokuur komt, of dat het toch de psychische klap is die je krijgt als je zo slim ziek wordt. Ja. Dus dat is wel belangrijk om dat verder te onderzoeken. Ja, zeker. Ja. Ja. Wat kun je Jim op dit stuit dwaan om deze mensen te helpen? Nou, op dit moment doen we... het is eigenlijk heel gewoon om bij kanker ook aandacht te hebben voor alles wat er omheen zit. De dingen die we zeggen, wat belangrijk is, je moet proberen zo actief mogelijk te blijven. Niet erbij gaan zitten. Dus probeer je dingen te blijven doen, maar met wat meer balans. Neem er wat meer tijd voor. Maar ga niet een jaar thuis zitten, want dan kan je, om daarna weer aan de slag te gaan, is dat heel erg moeilijk. Dan heb je nooit meer dingen op je gewone werkniveau gedaan. En dan is het veel moeilijker om in je baan terug te keren. Ja. We hebben een arbeidsdeskundige een tijd geleden ook op het OCL, in het MCL gehad, die ook echt patiënten heeft gezien om te kijken van, kan je mensen daarin coachen? En nog meer moet je natuurlijk bedrijfsartsen, mensen op de werkvloer coachen, of gewoon de mensen, iedereen. En dat niet steeds tegen je gezegd wordt van, nou weet je, doe maar niks. Nee. Of blijf er maar bij zitten. Dat is niet verstandig. Het feit is wel net onderkennen, dat chemobrein, maar er wordt wat met wan. Ja, je moet er wel wat mee doen. Ja. Dat is heel belangrijk. Rust roest. Maar ook tijdens een zware periode is het belangrijk om wel toch actief te blijven. Fysiotherapie, geestelijke ondersteuning, coaching, aandacht van de hele omgeving voordat het een zware tijd is. Ja. Maar dat je wel ook, zeker als je perspectief hebt, daar wat mee moet doen. Ja. Mooi dat we dan hier het van vrijkamer is op deze dag, Wereldkankerdag. Kankerdag. Tegen dank voor je komst. Is er nog toekomst voor het ijsziekje? Wel is het voor een deputaire Johannes Kramer aansjogget in Bient. Een dief die het meerdere keren uit de gevangenis ontsnapt en zo uitgroeit naar een grote volksheld. Dat is het wierbadde verhaal van George Wilder uit Nieuw-Zeeland. Nou oorzet in het Fries troch Theo Smedes, die je als acteur misschien ik wel kennen van deze filmpjes. Morgen in Bient, dan zit je... Wat zocht ik nou op mijn briefje? Hey Theo, morgen zit toch zelf in Bient? Hoe is het mogelijk? Ja, oké. Gezellig. Hey. Brood? Brood? Ja, mooi thee. Nou pak zo hier lekker een slokje. Ja, de aantiteling van Bient, krijgt er een soort reacties op? Ja, heel soort reacties. Ja, ben ik prachtige filmpjes om te zien... dan meestal mogelijke situaties die het voorbij komen. Dus is precies. Leuk. Ja, leuk. Het verhaal van George Wilder. Ja, als het zo is, dan is het een spannend jongensboek. Wat voor man is dat? Ja, maar dat is het eigenlijk. Het is een jonge man die opgroeit in de jaren 50 in Nieuw-Zeeland. En om eigenlijk bij zijn mem te komen, begint het stellen van melkjild, Jild van Melkboer. En dat brengt hem eigenlijk een beetje op het verkeerde pad. En hij denkt van, ik kan misschien sneller mijn auto bij zijn mem komen, dus ik had een auto. En dat is zwart ervoor dat hij dus wat eerst oppakt wordt. En gaat dan eigenlijk in de gevangenis, maar ontsnapt 3 keer daar uit de gevangenis bij. En dat is best knap, Dat is best knap. Ja. En dat inderdaad, dus alles wat hij meemaakt, al die avonturen en die verhalen, het leest ik bijna inderdaad als een soort jongensboek. Ja, eigenlijk is het wel een grut crimineel als je 3 keer weer het ontsnappen met een gevangenis. Waarom kan hij dan toch uitgroeien tot volksheld? Omdat de politie hem dus zo op een hielen zit en hij eigenlijk toch de meest wilde verhalen en meest wat hij meemaakt, dan soms de blote dagen uit de hand van een politiewaai, maar dan blijkt dat hij verdwaald is. En dan had er een rondje om het gevangenis heen van dat soort prachtige verhalen.
Maar ja, dat maakt het hem voor dat de politie hem zelf op hielen zit en hij krijgt steeds zwaardere straffen. En daardoor is het echt een volksheld. Het is natuurlijk ook wel mooi romantiek natuurlijk. Hè? In die de gevestigde orde zich steeds wat aanzet. Ja. En ik die gevestigde orde tot 3 keer te ontsnappen. Maar eigenlijk een lange neus naar die gevestigde orde. En de opsporingsteams die worden groter worden. Dus er komt meer politie bij, maar ze kunnen hem nooit pakken. En dat jaagt het natuurlijk het publiek. Hè, kop. Hoe komt het bij om dit stuk te spelen? Ik heb bij de peergroep Ekkel spelen in het Nederlands. En daar heb ik hem dus kennenleerd. Het steekt de molen, maar wie dus in het Nederlands. En ik wil nog steeds wie ik nog net leer mij. Van mijn gevoel hoe ik hem dus nog echt nog in het Fries, in mijn eigen memmentaal. En eigenlijk binnen. Hij speelde toen daar in het gevangenismuseum. En ik wil hem echt in de zwarte doos, dus echt in het theater brengen. En toen maakt het dus eigenlijk oor dat het in het Fries is? Hoe maakt het door? Nou, van mij, Fries is mijn memmentaal. Dus dat is toch een eerste emotie sprekster in uit. Ik is het nog beter vanuit jezelf misschien? Ja, dus dat krijgt nog meer een diepere laag eigenlijk dan dat het in de Nederlandse taal is. We heb ik even bij een stukje repetitie west. Ik geef even een sjen. Ik hing je onder een beemwattel en ik zorg deel op de rest van mijn leven, als de politie dichter en dichterbij komt. Als ze boven de klif komen en jerk ze sissen, hier kan hij onmogelijk ondergaan wezen. Hij is omkeerd. Ik hing je als een stroep de eindse keren om. Ik begreep nog heel net dat die hoen mij net roept, want ik hier echt letterlijk in de broek schieten. En in een moment denk ik, jongens, help mij. Breng mij waarom naar dat veilige plak. Ja, een fysiek aardig zwierstikje theatersucces. Ook eens voor de spierbal. Nou, in wording. In wording. Ja, dat is een stukje training van nodig, denk ik. Ja. Spreekt het verhaal genoeg om voor de Friesen hier? Ja, ik denk het wel. Er zit wel een stukje herkenning in, omdat het zo'n dubbele laag had. Inderdaad, die romantiek, dus dat bravoure, dat jongensachtige, dus de avontuur niet in mij maken. Mm-hmm. Maar eigenlijk ook de laag die eronder, wat vrijheid mij in docht. En als je van je verantwoordelijkheid bij herinneren. Dus het zit echt een diepe laag in en daar kantelt hij mooi op. Die vaststelling. Dus het is aan de ene kant is heel stoer boetekant, maar er zit een liets mansje op toneel. Is het lastig om het helemaal alleen te doen? Nou ja, dat wil ik veel. Het is een monoloog. Hoe dreig is dat om te spelen? Nou, het is best wel dreig, maar als ik in het zinspel. Nee. Dus maar het dezelfde motor, dus maar zelf het omvielen en ja, het in beweging houden en zetten. Dus het is het vreegt wel extra discipline, maar nog als wel die publiek was het op jochtest. Ja. Dus voor mij is dat eigenlijk de tweede speler. Ja. En daar kijk ik net zo onder. Dus. Nee. Dan gaat het verhaal over George Wilder. Dat is de echte persoon, zeg maar. Ja. Zeg maar, alleen nog het stukje Jimmy Costello. Ja. Tim Balmer die had de skreun in Nieuw-Zeeland en die had dus eigenlijk wel de verhaal van George Wilder als uitgangspunt gebracht. Dus op wie gebeurde feiten baseren. Maar hij had zijn stuk Jimmy Costello naam. En dat dacht net ik maakte er een mooie Frieske naam van. Nee, ik dacht ik hoor hem gewoon Jimmy Costello. Om toch wel een beetje het boetelandse, of tenminste en de sfeer van de jaren 50. Ja. Daar speelt het stuk zeg ik in al, omdat het toch een beetje in. Leeft het nog trouwens, die George Wilder? Nou, volgens de laatste berichtjouwingen in 2015 leefde er nog. En zit hij dan niet nog vast of is hij een vrij man? Hij is vrij man, maar hij had werk kregen en voen in het bouwen van hekken. Ah. Dus al die jaren wat hem het zin houden had het zijn werk in. Bouwt er nou op nij op. Ja, mooi. 3 februari is de première. Klopt. Succes. Dank u wel. Het is voorbij van het tweede jaar opriegen. Het IJsziekje, de provincie die zocht geen mogelijkheden om ontheffing te verliezen. Dat vertriet en somtijden lelkens van de IJsziekers. Bient zocht verantwoordelijk deputaire Johannes Kramer op om met hem te zien naar de toekomst van het IJsziekje. Zo lag het loon erheen in maart vorig jaar. De vrouw wie voor de vogels, de IJszieker vliegt thuis bij de morgen op. Het zou maar van een ier wezen. Maar het begint door op te liekjen dat de veldman bijzet worden kan in het mausoleum van oude culturen. Of is er nog hoop voor hem? Waar zou het beter weten matten als de deputaire die over het beleid van graaidvogels gaat? En dus ook over de IJszieker.
Vorig jaar roenen nog terug het veld op lezers vol met goede moed. Het zou gauw weer goed komen met de Liep en de veldman. Ik vind dat we in de laatste cijfers zeggen dat er een stabilisatie is van het Liepertal en van de Gruitvogels. En dat zelfs in 2014 het zelfs wat omheen gegaan is. Dus ik denk dat we dus die ontheffing van takken hier weer gewoon verliezen kunnen. Maar toen kwam eind december het rapport dat alle hoop de boeien misloeg. Dan stik je toch wel dat het daar zo hut stiert. En dan denk ik voor het direct, dit is einde ijziekje. Nou ja, toen wisten we wel direct al dat het heel dreig wordt zo om een ontheffing te verliezen. Wilde er een ontheffing komen, dan moet het eerst ontoonbaar en voor langere tijd beter gaan met de Liep. Dat wordt het dus jaren. Voorlopig is het dus echt gebeurd met de ijziekje. Het kan voorlopig staat het nou de eerstkomende jaren net. Is het een hele handige zet van je om te zitten, we wachten een paar hier, want dan wordt er een paar hier net ijzacht en ach, zien die tijd ben we er ook wel van ouwe? Nee, dat is het pervers net, want ik leef nog steeds gewoon het ijszieken en de naaizorg. Het kan ook net omwege juridische redenen. En het is ook net een handige set van ons, want wij hebben die vrijwilligers gewoon nodig om die gruitvogel bij Friesland, bij ons gruiten te houden. Dat kan net zonder dat de mens helpt. De deputaire had de veldman dus nodig, maar vreeg het hem uit te zien van zijn belening. Het liep in de pet. Dat is ook iets als een sportman vreeg je terug te trainen zonder dat er prijzen winnen kan. Ja, dat is het dreigte van dit dossier. En dit ik van mensen die geen ijsziekers binnen moeilijk te begrijpen is. Waarom wat die ijsziekers zo graag het eiken meenemen willen. Want als ja, dan maken ze ook gewoon een foto of wat let dat nou. Maar voor die ijsziekers maakt dat wel degelijk wat uit. Dat zijn emoties die jaren daarbij en die respecteer ik. Een twee-eenheid respecteer je, maar toch in twaan snijden. Zo wat dus. Kan de ijszieker dat Salomons oordeel verneren? Haar frontman, voorzitter Rendert Algra van de BFVW, liet het Savier nog net te wijzen. Wij willen graag op arbeid. Dan kunnen we nog heel aantonen dat het lippij meenemen, want daar komt het dan feitelijk op deel, geen negatieve invloed heeft op de lippers. Nou, sterker nog, ik denk zelfs dat we aantonen kunnen dat het een positieve invloed heeft. Ja. Maar dan moet er wel de wil wezen bij de provincie en bij deputaire Kramer in dit geval voorop, wezen om dat te doen. Nou, die wil eerder duidelijk net, dat hebben wij teleurgesteld hoe dat is duidelijk. Er moet dus nog wat zalverstrutsen worden op het verbonden tussen provincie en BFVW. Maar ze hebben elkaar nodig en zullen dus ook wel weer bij elkaar komen. Ik ben ervan overtuigd dat het naaizorg dat het goed werk is. Dat het dus gruitvogels helpt en dat mensen daar toch bij de natuur belutsen, bij de jongeren bij de natuur belutsen is. En daar toch ik moest aan noodsteun bloeien voor die gruitvogel. Maar je bent ervan overtuigd, maar is het ontoond? Nee, dat is net ontoond nevens mij. Maar ik denk dat het wassen is. De eerstkomende jaren zullen ijzieker en Liep haar inhoudelijk opnieuw uitvinden moeten. En kan de deputaire hem bewijzen als relatietherapeut. We hebben daar aan uw media-rubriek. Wietse Visser, welkom, mooi dat je weer bent. De reden trio een beetje de maatschappelijke betiezing. Ja, mooi woord, hè? Daarom had ik het herkeerd. Mooi ja, mooi ja. Fries. Verwarring. Ja. Nou, ik denk dat het Jote daar is in 10 leven waarin de vragen groter worden als de antwoorden die we aan kennen. En dat verwart mensen of dat zwaar het van betiezing. En als de media daar aan een week in de val gaat, dan zijn er een aantal voorbeelden van. Ik denk van ja, dat bewijst wel dat we in zo'n tijd leven. Nou. Laten we dan maar eens beginnen, maar de man van de mannen. Ja, de man van de mannen. Nou, het sluit wel een beetje aan op het verhaal van het toneelstuk, maar ik wil Jitse Axe als man van de mannen even benemen. I came here in early November after reading about it the year before in November about the fight of Kobani, and that was an inspiration to see how the people fight there. It's the one last city in the corner and it kept fighting and fighting. Kept resisting ISIS, and that's rare. And it happened in Stalingrad in Russia in the Second World War, and it happened here again. I think that made it also a very historic city. Ja, Elsen in Sullemin tussen kennen. Het is een Fries, Jitse Axe, die het vochten had in Syrië, in IS. Waarom betiezing? Nou, omdat aan de ene kant omdat er als een held beschouwd wordt. We bedoelen, IS is de grote tegenstander van uw allieerdschenburg. En hij had daadwerkelijk IS vechten. En hij komt weerom in Nederland en hij wordt arresteerd. En daar zit iets dat wringt. Dus gevoelsmatig denkt van, zullen we alliër wel iets in IS doen maken. En hij had het werkelijk dienen. En komt ze weerom en wordt oppakt. Ja. En hij wordt van moord beschuldigd. Wat vanuit de Nederlandse wetgeving ook weer klopt. Dus dat is verwarrend. Viel je hem die betiezing ook wel een beetje? Ja zeker. Ja. Juist. Dus ja.
He, dus en dan binnen natuurlijk al die mensen die daar heel graag mee aan de haal gaan, he, die op televisie erop van. Ja. Het is een held. Ik denk net dat hij bewust een held wezen wordt, maar hij had gewoon een leven leid waar hij eigenlijk loskam is van wat wij al hier normaal vinden. Hij had die adrenaline op de vluchtje, had er als het ware nodig. Had aansluiting gekregen bij de Koerden. Had dat wel op Facebook gezet, dus hij in die zin had hij de publiciteit wel zocht. Mm-hmm. Maar ik denk net dat er verwacht had dat er ooit maar een secuere kop arresteerd worden zou. Nee. Ja, dat wringt dan. En dat viel in uw maatschappij, viel dat nuver. Ja. Dat weer de man van de mannen, de gebeurtenis van de mannen. Ja. Van de mannen, eind van dit jaar binnen een prottenbedrijf en die ben in de problemenkamer, een protten bekende merken. En ik zou ook een filmpje zien laten willen van een merk waarvan we dan zo afvragen van welk merk hebben we het hier eigenlijk over? Nou, ik ben benieuwd. Het wordt een heerlijke lente. Ja, er krijgt er wel een goed gevoel bij. Heb je enig idee wat dit van is? Zomers vrolijk. Ja, maar welk merk? Ja. Nee, maar het gaat er uiteindelijk om, als je naar een commercial of naar een uiting zus, dat aan het einde van dat zei van, ik herken dat, ik vind het onttrekkelijk en ik ga er naar daar. Nou, in dit geval is dus een commercial van V&D. Dat is een van die merken die dus gewoon aan het einde van die jaar echt in de problemenkamer is. En een van de oorzaken van dat probleem is die onduidelijkheid die het uit zo'n commercial blijkt. Want als dat gewoon uit het filmpje zust, had je net het idee van, dat is typisch V&D. Nee. Zo het nog herkennen misschien aan de melodie als het hem kiest. Maar en daar is het misgaan bij dit concert? Ik denk dat dat een van de belangrijke oorzaken is. Want als consument wordt heel graag weten van waarom als het ergens naar daar ging was. Mm-hmm. Nou, bij V&D is het zo geweest van vroeger ging ze naar V&D omdat ze alles te keer hebben, dan weer dat een voordeel. Dat had ze nog steeds, maar tegenwoordig gaat naar V&D als het ergens oors met fine kist. En dat had alles te krijgen. Ja, als dat alles te krijgen met het feit dat het onduidelijk is. Wij weten net meer waarom we naar V&D tamatten. Nee. Nou ja, misschien kunnen we straks wel net meer naar V&D. Nee, dat zou best kunnen. En dat is toch echt zonde. Ik bedoel, het is wel iets wat al hier in ons leven een rolspel had. Als jonkje. Hier ging ik naar V&D omdat hij als eerste de roltrappen hier. Nou, dat is voor mij nog altijd, kleeft dat nog altijd aan het V&D-feest. Ja. Nostalgia, ja, beleving, ja. En dat is nou heel goed. Oh, die gedachte, toch nog een ambitiefest, weet je? Ja, dobbe. We gaan naar de column. Ja, nou, dit is zoals jij er blikken die in dat ik voetbalfan ben en in dat kader heb ik nog even een column schreun. Die is Vlietenweek schreun, daar ben al een week verder, maar wil ik dan maar even voorlezen. Het gaat door B van Boom. Wie is de Sammer in 2014? Boom. En scoorde Stienjere Veen? Boom. Stond die dag, hier is een plak in uw voetbalhert. Maar wat wisten we van die? Ja, Nigeriaan. En eer als broekje op een WK spelen. Maar hoe is wat? Zelfs die leeftijd wie onduidelijk. Dat onvoorspelbare past bij die. Soms zeggen wij de hele wedstrijd net. Het werkje ja maar scoren. Soms meer kaarten als goals. En dan doet het niks, een mooie actie. Boom, goal. Of boom, boom, 2 goals. Do bleed, team bleed, Henk bleed, wij bleed, Elsenien bleed. Eerst die ik naast die. Wie is scorst en ik hoor die onrijtje op de Westtribune. Lietsmansje best eigenlijk. Maar een aardige, ja, zelfde uitstraling. En die nimmend als het begint te praten. Ik dacht nog, handtekening? Ah nee, die hast nog een Willem II joen. En zo plots als het kaamst, best ik wel voort, boem. Dat viel leeg. Want met die verliezen wij een symbool van de mooie verrassing die het Cambuur 2 seizoenen wie. Die vertrek bewijst dat efter elk sprookje de hut de realiteit loert. Jild regeert. Daarom ging Stoon naar Tilburg en daarom wrakselt Cambuur. Maar gelukkig, in de levensles van sport, school je zowel betiezing als hoop. Morgen kan alles weer oorzaken. Samar. Boom. Wietse Visser, Tiegentank, Hiltje de Graaf, Theo Smedes. Dank voor je komst. Boom, ons hier, deze bient. Nog een offelijke jong. Nou, ik krijg wel energie van bient. Nou, ik net hard eimend. Morgen een Olympisch gebied.
oer skippiebal. Nee, vanzelfs net skippiebal, maar oer Sion. Maar Marit Bouwmeester. Oké. Nou, dan kist dan mooi even op een bal. Oh.